programma Gewest Friesland. Dat programma liet elke sneunte proekers uit het programma Van Gewest tot Gewest. Zat dat van de grote nationale omroep wie je eigenlijk regionale programma's van de nationale omroep. Ik verzels reportages en filmpjes uit Friesland die het altijd makkelijk waren door Johan van der Zee, die jaren en jaren bij het programma Van Gewest tot Gewest werken had. En dit in 1972 mijn verhaal kwam, Johan, over de structuurskets van Ljouwert uit 1971. Hoe kom je nou met een structuurskets voor de televisie? Ja, ik heb er nooit op beginnen, maar er kwam een heel mooi boek over Ljouwert kwam eruit. Ik hoorde de voorlichter wel goed en die zei, dit mag dus zien, dit is prachtig. En ik denk, nou, laat ik maar eens eventjes wat net de natuur in en net dit en net dat. Laten we dit maar eens zien laten. Nou, dan kom je al gauw erachter dat dat heel moeilijk zien te laten is. Dan begin je mooie streetinterviews en daar heb ik eigenlijk een beetje een hekel aan. Want je vreeg je naar de bekende waai om mensen. Maar dat hebben we niet in. Daar hebben we discussies best ook, daar hebben we best. En de onvermijdelijke interviews met de wethouder Jan Tiekstra in dit geval. En met nog oorendeskundigen. Het had net een boeiend programma opleveren, denk ik zelfs. Dat weet ik net, want als je de nonne sjoggen, dan en dat zullen mensen aan zien, dan show je dat Ljouwert doet een hege ambitie hier in het inwendertal. Ik zeg maar zeggen, doen we in de 80 toeren meestal, daar moest nog 3 toeren bij. Ja. En die ben er net komen. Die ben er nog net komen, nee. Misschien wel door die structuurskets, je weet het net. Nou, dat weet ik net, want het is om een non te zien wel heel interessant, zullen mensen aan zich zien. Ljouwert hier doet 80 toeren meestal, zeg maar, en die wilden er 3 toeren bij haar. Ja. Dat is nou nog net gebeurd. maar die ambitie van Ljouwert, en waarom je dat net daar staan kan? Ja, dat weet ik net, maar we doen natuurlijk al wishful thinking, denk ik. Want 30.000 was aan stad, dat is best te volle. En de wind doen wel bewegingen dat er groei weer in steden, maar safvolle. Nee, maar meestal doe ik uitrekeningen, die deskundigen dan kunnen uitrekeningen van, nou ja, we hebben zoveel werk in de stad, dus eigenlijk maar die meesten niet komen. Maar die meesten zijn, ik in die verhaal, ja, maar wij blijven Ljouwert op het dwars bij. Ja, of je naar Drachten of... ja, want het wennen mooier of zo. Ja. Het werkt in de tijd dat Drachten eigenlijk volle meer, dat de verbeelding sprutst dan Ljouwert. Dat is net misdaad, net volgens mij, maar doe wel. En waar zou dat van komen? Nou ja, weer een saaie stad. Dat is het net meer. Maar in die periode wel. Dan mag het even zien. Ze hebben het nou even zien naar die reportage uit 12 februari 1972 over de structuurskets van Ljouwert uit 1971. Goed wonen in Leeuwarden? Ja, zeker. Jawel. Woont u goed? Woont u prettig hier? Ik woon hier prettig, ja. Het liefst bleef ik in Leeuwarden. Toch wel, maar Toch wel. wat voor woning zocht u? Eensgezinswoning. Omdat die in Leeuwarden? We hadden een flat in Leeuwarden. En dan kun je geen eensgezinswoningen in Leeuwarden krijgen? Jawel, maar in Leeuwarden heb je dus voor dezelfde prijs een oud huis. En in een dorp heb je voor hetzelfde geld een nieuw huis. Ik bedoel, voor een arbeider is het moeilijk, hè? Ja. Om een gangbare woning te vinden voor een schappelijke prijs of zoiets. Wat verstaat u onder een prettige woning? Ja, prettige woning. Een woning met een tuin en zoiets. Dat is leuk, hè? Flatten, daar is niet veel aan. Ik woon in een eengezinswoning, ja. Zou u in een flat willen wonen? Nee. Heb ik 1 keer van mijn leven ingewoond, maar nooit weer. Waarom niet? Nou, alleen al niet. Ik bedoel, maar je hebt mensen boven je wonen en beneden. Dus en vooral met kleine kinderen. Dus ik bedoel, maar je kunt er nooit doen en laten wat je wilt, hè. We hebben dus een goed huis en ik vind wel dat ze dus hier er wel veel aan doen. Dat je hier wel goed kan wonen.
Goed wonen is niet meer mogelijk in het oude hart van de stad. Sommige inwoners van Leeuwarden laten per affiche weten dat ze de moed hebben opgegeven. Het gemeentebestuur doet dat nog niet en werkt op het ogenblik aan een apart praatplan over de binnenstad. Het winkelcentrum. Behoorlijk groot. De stad telt tenslotte 88.000 inwoners en vervult een centrumfunctie voor het hele noorden van de provincie Friesland. Vandaar het grote aantal warenhuizen en speciaalzaken. Waar wonen die 88.000 Leeuwarders? Weinigen in de binnenstad, maar in de woonwijken die daar in de loop der tijden als een ring omheen gelegd zijn. In de oudere woonwijken, dicht bij het centrum, waarvan sommige zo verkrot zijn dat ze opgeruimd zullen worden, waarvan andere door opknapbeurten aangepast zijn aan de tegenwoordige wooneisen. Het zijn eigenlijk dorpen in de stad. Mensen die door hun inkomen van goed wonen geen probleem hoeven te maken, wonen bijvoorbeeld aan de uitvalswegen die het centrum verbinden met de ringweg, zoals de Harlingenstraatweg. Het grootste deel van de Leeuwarders woont in naoorlogse huizen, aan en buiten de ringweg. In nieuwe wijken, op het eerste gezicht veel hoogbouw, weinig variatie. De meeste Leeuwarders moeten voor hun werk naar het centrum. 62,5% heeft een baan in de dienstverlenende sector. Werkt bij de provincie, het Rijk, de PTT. In of vlakbij het centrum zijn grote verzekeringskantoren, banken, ziekenhuizen, horecabedrijven enzovoort. In de industrie werkt 35% van de beroepsbevolking. Ieder jaar krijgt Leeuwarden er 500 arbeidsplaatsen bij. En toch kent de stad al jaren een vertrekoverschot. Het afgelopen jaar vertrokken 1435 mensen meer dan er kwamen. Toch is er een structuurnota verschenen waarin wordt aangestuurd op 150.000 inwoners in het jaar 2000. Dat is duidelijk te merken, u bouwt door. Ja, wij bouwen door. Ondanks het feit dat er meer mensen vertrekken dan dat er komen. Ja, ik geloof, ten eerste geloof ik dat je dus altijd ervan moet gaan dat de bevolkingscijfers van de afgelopen periode van tijdelijke aard zullen zijn. Ten tweede meen ik dat de verstedelijking doorgaat. Nederland moet aan steeds meer mensen woonruimte plaats bieden. En dat proces gaat door en ook in dat proces zal vandaag en morgen Friesland dus ook Leeuwarden opgenomen. En dat betekent dat je dus gewoon doorbouwt, maar niet alleen. Ik geloof dat je gewoon moet bewijzen dat het woonklimaat, het woonmilieu in een stad goed kan zijn. Er zal iets moeten veranderen als er 150.000 mensen zullen zijn in 2000.
Ja, als er niets verandert, halen we ze niet. Dat is heel erg duidelijk. Je moet je dus aanpassen aan de kritische instelling van de mensen tegenover de woning en het woonmilieu. En op welke manier gaat u dat doen? Proberen betere woningen te bouwen. Proberen bij het woonmilieu de betere voorziening te scheppen. En in het bijzonder uiteraard door het zwaartepunt maximaal te leggen bij de eengezinswoning. Waarom verspelen wij onze bewoners? Dat heeft te doen met mensen die eigenlijk van 2 welletjes willen eten. Dat mag dan ook. Ze willen buiten wonen, ze willen heel rustig wonen. En ze hebben daarvoor over dat ze iedere dag weer uit Bergen of weet ik veel hoe ver onze verst wegwonende werknemer, die zit in Staveren geloof ik of zoiets. Maar die heeft het dus voor over om iedere dag die tocht naar zijn werk maar weer te maken. Die kans moet je de mensen geven. Die vrijheid hebben we nou eenmaal in Nederland. Je kunt wonen waar je wilt. Bij ambtenaren is het een beetje moeilijker. Ik mag niet in Staveren wonen. Waarom weet ik niet, maar ik mag niet in Staveren wonen. Maar wel in Bergen geloof ik, net extra. Hè. Zo goed ben ik in de Kun je natuurlijk proberen dichter bij huis op eigen grondgebied. En dan stuiten we weer op die grenzen. Die grenzen waar wij niet zoveel respect voor hebben. Technocraten hebben daar niet zoveel respect voor. Die vinden die grenzen wel eens vervelend. In deze grove hoofdvorm, daar moeten alle mogelijke details in verborgen zitten. Die wel degelijk een veel plezieriger manier van wonen mogelijk maken dan we zo in de doorsnee tot nu toe kennen. Of dat nou is in de vorm van het flatje, het wonen in meerdere lagen, waarbij ook de horizon nog een rol speelt. Of dat het nou het simpele schuurtje met een dak moet zijn. Beide vormen zijn naar mijn idee toch echt wel mogelijk. Het moet kunnen. U stelt in uw structuurplan dat u uitgaat van een groei tot 1985 van 106 tot 116.000 inwoners. Dat betekent dus een toeneming met ongeveer 30.000 inwoners, als ik het goed bereken. En u hebt dus het plan om daarvoor ongeveer 11.000 woningen in de komende jaren te bouwen. Ik ben erg benieuwd naar de wijze waarop u denkt zoveel arbeidsplaatsen te kunnen creëren om deze groei met 30.000 inwoners ook te kunnen realiseren. U zegt in uw boekje, wij moeten trachten te groeien in de komende 15 jaar met ongeveer 8600 arbeidsplaatsen. Vanzelfsprekend zijn dit niet zomaar losse veronderstellingen, meneer Kruijf. Dat zijn het bepaald niet. Het zijn dus wel veronderstellingen die ergens op gebaseerd zijn. Uiteraard, zo te zeggen, haal je de koekoek. Maar die veronderstelling, heb ik Zweden al gezegd, die is A, gebaseerd onder meer dus op die tweede nota ruimtelijke ordening. Die gaat ook uit van de vooronderstelling van een consequent spreidingsbeleid van de Rijksregering. Maar zonder dat beleid zal Leeuwarden die groeimogelijkheden niet hebben. Meneer Achterhoff, u heeft zichzelf tijdens de discussie een technocraat genoemd. En je denkt wel eens als je zo'n nota ziet, ja, het zijn allemaal cijfertjes en lijnen, daar zullen ook wel technocraten aan gewerkt hebben. Maar voelt u dat ook zo? Heeft u dat alleen maar in cijfertjes en lijnen gedacht? Nou, ik heb mezelf technocraat genoemd. Ik weet niet meer hoe ik het gezegd heb, maar was het helemaal... had het geen ondertoontje? Het had wel een ondertoontje, dat moet ik in het even zeggen. Die vraag van u heeft ook een dubbele bodem en dubbele wanden, zou ik eens zeggen. Maar je moet op een of andere manier zo'n gesprek beginnen. Die cijfers en lijnen, die zijn natuurlijk voor ons van belang, van heel groot belang. We moeten ergens het kunnen meten. Wat hebben we nodig, wat zouden we kunnen doen, in welke richting moeten we gaan, enzovoort, enzovoort. Maar wij moeten dit toch zien. Ja, we zijn bezig om de ruimte die we hebben voor die gemeenschap zo goed mogelijk te maken, in te delen, te vormen. En die cijfers zijn dat is meer een hulpmiddel. U moet met een uitgangspunt gaan werken tot 150.000 mensen, hè? Dat is een cijfer. Ja, kan dat? Ja, je kunt ook wel mikken op nog meer. Maar je probeert natuurlijk wel een zinvol uitgangspunt te vinden. Een stad die groter wil worden, zal wat zijn woonmilieu betreft moeten kunnen concurreren tegen aantrekkelijke dorpen niet ver van de stad. Zal wat zijn nieuwbouw betreft zich moeten aanpassen aan de wensen van de bevolking.
In Leeuwarden is daar een onderzoek naar gedaan en de structuurnota heeft onder andere aan de hand daarvan een aantal taakstellingen geformuleerd. De meest opmerkelijke taakstelling, meneer Smit, is het teruggaan tot 20% hoogbouw. In deze wijk is dat bepaald niet het geval. In deze wijk is de verhouding, de wijk Nijland, de verhouding 84% meergezinshuizen en 16% eengezinswoningen. Dit is dus wat de mensen niet willen? Uit het woningmarktonderzoek is ons duidelijk gebleken dat de voorkeur uitgaat naar die eengezinswoning. En het merkwaardige is dat deze wijk toch bij de inwoners van Leeuwarden toch al goed aangeslagen is. Dat komt deels, dacht ik, is dat te verklaren uit die ruime groene vlakken die u hier ziet. Die ontstaan zijn doordat die wijk op de kant gezet is. Die taakstelling om toch meer eengezinswoningen te bouwen, die is toch al, dus al degelijk gebaseerd op de wensen van de bevolking. Andere wijk, meneer Smit, maar toch nog niet helemaal overeenkomstig met de taakstelling in de nota? Nee, we bevinden ons hier in de wijk Bilgaard. U kunt ook zien dat dit nog niet voltooid is. Dat is al niet over een kale vlakte. Maar deze wijk die opgebouwd is uit 9 eenheden van ongeveer 360 woningen, die is echt als een rationeel opgezet bouwplan uitgevoerd. En u ziet hier de verhouding ongeveer voor u, 60% hoogbouw en 40% eengezinswoningen. Door die indeling in een aantal elementen is het groen wat verdeeld in de wijk gekomen. Dat ziet u hier achter ons. En ik heb de indruk dat men deze wijk in het begin als een wat vreemd element in Leeuwarden heeft ervaren. Ja. Maar wat u in de toekomst gaat bouwen wordt toch anders? Wat we in de toekomst gaan bouwen, dat is dus, zoals we al meer gezegd hebben, die grotere verhouding eengezinswoningen. Waar ook weer dat gevaar aan dreigt, wat je, zekere monotomie die je krijgt met alleen hoogbouw, die monotomie ook krijgt met alleen eengezinswoningen. In tegenstelling met de plangebieden waar we vanmorgen geweest zijn, het Nijland en het Bilgaard, waar u toch overwegend hoogbouw heeft aangetroffen, wordt er in deze wijk gestreefd naar hoofdzakelijk de bouw van eengezinshuizen. U ziet hier een gedeeltelijke uitwerking van dat plan Westeinde, waarin een 5-tal verschillende woningtypen in eengezinswoningbouw is geprojecteerd. Met deze bouw zal men ongeveer medio 72 aanvangen. Je kunt dus in feite wel volledig laagbouw uitvoeren, dat kost niet te veel. Je kunt volledig laagbouw uitvoeren, mits je natuurlijk je eisen aan openbare voorzieningen wat lager gaat stellen, als dat je die, zoals we ze vanmorgen in het Bilgaard en Nijland gezien hebben. Grote groene vlakken zouden te duur zijn? Grote groene vlakken die zouden te duur zijn, ja. Speelt geld een erg belangrijke rol bij het stedenbouwen? Ja, dan raakt u een zeer punt. Hè. Steeds als er een stedenbouwkundig plan opgezet moet worden en je begint daaraan, dan staat er op je tekenbord al haalbaarheid en dan moet je gaan schetsen. Die hele stedenbouw die beweegt zich tussen het vlak van wat zou je nou willen en wat kan je. Hè. En dat geeft bij de burgerij nogal eens wat onbehagen. En ik dacht niet dat de burgerij zich ten volle bewust was dat dat nog meer onbehagen gaf bij de stedenbouwer zelf. Kunt u het verklaren? Ik kan het zeker verklaren. In onze maatschappij, de maatschappij zoals die nu is, kun je niet komen tot ideale bestemmingsplannen. Omdat het alleen maar mogelijk zou zijn in een maatschappij waar bouwen bijvoorbeeld niet gericht was op het maken van winst. Ik vind het niet vervelend. We zijn dus ongeveer 17 jaar getrouwd en altijd op een flat gewoond. Maar ik vind het dus niet vervelend. We zijn er natuurlijk ook aan gewend. Ja. Maar het is namelijk wel zo, we zouden het ook wel eens een keer prettig vinden om in een eengezinswoning te wonen. Zeg maar. Kunt u die krijgen? Nou, het is dus wel mogelijk. Maar hoofdzakelijk dus buiten Leeuwarden, dacht ik hoor. Zou u buiten de stad willen wonen? Ja, we zijn dus aan van plan om buiten de stad te gaan wonen. We kwamen uit een eigen huis, een eengezinshuis. En ze zeiden allemaal tegen ons, wat parkeert jullie? Maar het heeft ons helemaal niet gespeten dat we daarheen zijn gegaan, want het is geweldig. Ze zeggen wel dat het konijnenhokken zijn. Ah, onzin. Mooie huizen. Hoe woonden mensen vroeger dan? Het is toch zo? Ja, ik woon wel in een flat, maar liever niet. Als het kan, dan iets anders. Maar. Wat iets anders? Hoe een gezinswoning of zo ergens. Hè? In Leeuwarden wel, dat is desnoods, maar liever niet in de flat. Maar dat kan niet? Oh, kan. Je moet je dus aanpassen, hè? Maar je hebt dus vrij veel last van de mensen om je heen. Het is vrij gehoorig, je moet je dus echt, je moet rustig aan doen. Hè? Maar u kunt geen eengezinswoning krijgen hier?
Het zou misschien wel mogelijk zijn, maar dat kost enorm veel, hè? Het kost enorm veel. Ja. Maar waar kom je op het ogenblik goedkoper? Waar kom je op het ogenblik goedkoper? Je kan wel goedkoper gaan, maar ja, dan zit je in van die kratwoningen. Nou ja, je krijgt toch niks anders. Dus dan moet je een eigen huis kopen en zo, en dan moet je er het geld voor hebben. Dus u zou toch liever in een eensgezinswoning wonen? Ja, dat wel, maar het moet wel een nieuw huis wezen. En niet altijd duur in de huur natuurlijk. En zijn die verschillen nog? Boven de 200 gulden, nou dat is mij veel te duur. Het kan misschien wel, er is misschien wel een oplossing voor, maar dat is momenteel nog niet te realiseren. Dus we zullen toch ergens moeten wonen. En liever binnen dan buiten. Ja, maar alle flatten zijn volgens ons niet gelijk. En dit is een fijne? Dit is een hele fijne flat. Ja. Maar zou u niet liever in een eensgezinswoning willen wonen? Jawel, maar liever koekjes waren al niet gebakken. Meesten willen net in Ljouwert waaien. Nee. Meesten wonen doen helemaal net in Ljouwert. Nee. Die woonden eigenlijk wel wij. Ja. Ja, die buurten, die naaie buurten, waren ik helemaal niks. Nee. Het hier geen meerskips in, nou, wat ze noemen met culturele haatstijd, wel bezieken, die krijgen geen meerskips in, dat hier door de wies is. Nee. Maar als ik nou in Ljouwert kom, dan vind ik het wel een stad met een soort bad en met wat gezellig is. Laatst 5, 6 jaar, dat is geweldig wat voor. Ja. Had ik te krijgen, maar de manier waarop het bestuurd werd natuurlijk. Dat is... Daar had het maar te krijgen, dat had ik te krijgen maar het feit dat er een soort studenten komen binnen. Dat mag het echt leven bij zo'n stad. Ja. En dat wie er doen net. Nee, dat wie er doen net. Nee, en dat gaan ze dus mee al de deskundigen praten ik net van kregen. Nee. Nou ja, helemaal niks. We hebben wethouder Tiekstra nog een keer zien. We hadden hier achteraf de directeur openbare werken nog eens een keer zien. En zo winnen we waarom in Ljouwert van jongetje 22 bietjes zat Johan het zei. Een saaie stad is nodig.